De zaak inpakken. Zo snel kan ik niet. We zullen even op zolder op zoek naar kledingstokjes. Zou ik dat niet helpen? Wat hier een steen? Waarom had er in de middensteen aan pakken? Ja, dan heb je precies recht omheen. Nou, dat heen. Maar we nou een beetje tegen. Goedemorgen. Een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Allereerst wil we even chillen. Zaken had zien naar je bril, hè Zaken? Zet hem eens op, let eens even zien. Hij is binnen. Hij maakt een beetje omwennen Zaken, hè? Ik zie nog een beetje wazig. Het zit een beetje waar, dat is net de bedoeling van een bril, maar het moet hem wennen, hè? Ja, als de wens, dan zit het eerst een beetje wazig. Ja, nou zet hem eens op. Wauw. Cool toch? Cool, Haley? Mooi, mooi. Zaken hoedt hem eigenlijk alleen nog op voor de televisie of tablet en mijn squallenwerk. Dus hij kan nou in het bakje, want wat gaan we jullie dwarszaken? We gaan buitenspel doen. Ja, het is hoe het NL doet. En wij doen van de theatertuin doen we al je dingetjes in de theatertuin. Die nog opknapt worden maat of een poetst of nou, wat dan ook maar. Al je dingen in de theatertuin. En ik NL doet van het nieuwe theaterstuk. Dus echt wat klingen opromje en wat ruimtemeidjes werd als heen je kind. Dus eigenlijk voor twee dingen. Van zowel de theatertuin zelfs als voor het theaterstuk. Die hebben we NL doet. Want er komen aan al je vrijwilligers komen ons helpen. We beginnen natuurlijk met koffie en gebak. En ja, het belooft een hele mooie warme tijd te worden. Dus ik ga nooit eens jaren om. Het is nog wat fris. Wie vandaag 3 graden. Nou, dat is net heel warm. Maar vanmiddag kun je misschien de kwarte broek wel aanzaken, hè? Het worden iets van 20 graden. Ja, 20, 21 graden. Dus dat is wel lekker. Dus dat hoop je we. Dus dat is eigenlijk wat we doen. Oh, en nog iets heel belangrijks. Om 4 uur, wat meeste dan? Oh, zwemmen voorbij. Oh, zwemmen voorbij. Dus dat gaan we op een nijmiddje nog. Nou, dan is dus daar wel weer vult, denk ik. Dus ik zou zeggen, vol huis, via het net te abonneren en even een blauwtong kom heen te doen. En? Chillen dan op de tablet of zo voor. Juist. Er is een man met al al bezig, Zaken. Al hier om het werk. Meester skiek hier. Doe mooi draaien. Dat is mooi. Goedemorgen. En eerst mijn koffie, thee. Zal maar doorzaken? Pak hem maar het samen door hier in de lood. Zullen we zien dat er in het theater nog mensen binnen? Lekker fiets. Ja. En shovels zit hier samen in het vermidden. Ja. Heel blubberig. Natuurlijk. Alweer Rijn, wie dat moppen. Dat is wel handig. Libby. Hey. Dus ik rutte voetballen. En nou doet ze het erop, zo? Ja. Wat gebak en koffie hadden we aan. En iedereen is nu naar boeten daar. Zaken zit er ook een vegen. Klasse jongen. Die maakt hier alles mooi skin. Ik ben gewoon onder het verven op de tribune. En onder het skimmeidje. Ik ga het skin maken. Nu was ik op de tribune skin maken, hè? Tappertje. Zaken kan goed helpen. Ik ga je nog wat spul voor de kleermeester. Ik zil een kleerstakjes. Leuk mij zo'n ploegje dan vrijwilligers. Ze hebben eigenlijk alle jaren dat we nou toneel doen. Dat is al zo'n 30 jaar. Ja, mijn vrijwilligers. En ja, dat viel gewoon goed. Dat je dat maar ook weer doen. Zaku! Jongen! De zaak inpakken. Zo snel kan ik niet. Nee, zaken sneller. Zaken gewoon. We zullen even op zolder op zoek naar kledingstokjes. Zou ik dat niet helpen? Je lijkt sowieso nog heel volle spullen waar en een trosje mappen. Stokjes aan voelen, hè? Ja. Zullen we nou zien wat voor spullen we hier nog meer hebben? Ja. Misschien kunnen we dan wel wat doen. Ja, want het is een beetje in het Smyrna. De man van Goeie Leven.
Hier, wat van die Smyrna kleedjes. Het hebben we een keer broek met een muziekdij. Oh, wat leuk. Ja, dus dat past hier allemaal bij. Lampenkappen. Kleed niet in weg nog. Kleden weg nodig. Wie ga je genau lezen? Maar ze wist dit te brengen? Door wees te kleden en doen we dan alle kleden en bankjes en stoeltjes. Ga je dat aan op. En dan tussen terug. Deze guppy even voeden. Dus dat zit ik even aan en dan kan die even koesen. Hoop ik. En dan ga ik weer fit. Zo, dat is klaar. En dan zul je je zaken heel goed poetsen. Die is al goed ontruid helemaal in het theatergebouw. En Beppe Klaasje. Lukt het? Och joh, ik ben ik heel blij bij deze hulp, denk ik. Ja, ik ga mooi helpen. Ja. Dat is maar één in druk. Ja, leuk. Heel mooi. Ja, super jongen. Nou, mummes kieken. Setje voor de mannenkleding. Nou ja, hier al wat broeken die we broeken gaan. Vrouwenkleding en een figurantenkleding. Dus we hadden wat dingetjes opgeschreven wat er nog komen mag, maar we zijn al een heel eind. Ik zal even naar de tribune te rennen, want we willen nog even zien van wat hebben we nog nodig qua decor onklaring. Tafeltjes en kleedjes en patjes en pandjes. Dus daar zit ik nog even naar zien. Nou ja, het leven. Lukt het wat? Ja, dat gaat hartstikke mooi. Wat gaan we al leren maken? Sketches. Ja? Daarvan. Dat we de achterkant zijn? Ja, en Vak en ik ben met het warm bezig. Ja. En daar zit in je leven op weer. Ja. Dus hebben we dit er een aantal in en dan... Brengen we dat er aan naar binnen? Goed, dus heb ik nog wat ruim. Oeh, leuk! Ik ben net hoe laat het dus. Oh, ik ben er. Ik denk het niet. Oké, nou ja. Maar in ieder geval, je hebt al hele slag in. Dat is dit al wat. Dus, Oké. ik ben er wat zien of al. Ah, mooi man. A few moments later. Hoe mooi gouden. Cool, hè, de berutjes zit erin, hé. Ja, dat ben gouden. Zit er al een heel decor, hè? Dit is vet. Met mijn Gouden, mooi. gouden ruten zit erin, hé. Zo, super mooi. Ik moet in mijn nest steken. Nee, de man maar redden. Nou, en dan gaan ze hier van de morgen nog al het griezen. Dit gaan ze alle weer op naar schilderen, het griezen. Nou, even steken. Ja, maar we nou net opstappen. Hier kunnen we net op stappen, maar we er naast stappen. Zo, op het witte. Dat is net schilderen. Yep. Ja. Deze hele grote stap. Tja, dan zullen we dan even het decor maar zien. Mooi. Ah, dit ben we dan net in ontdekken. Dit doe ik maar dan. Kijk nog even scannen weer op naar ophong. Maar de tiert is eigenlijk al om. Maar de man weer nog bij, dus misschien kan het aan nog ophong. We gaan eerst even naar, want de beestjes maar natuurlijk echt, want dat deed ik bij de theatertuin en NL doet. Dus wie zal nou om beestenspul even ophellen zaken? Yes! We gaan nog even bij de beesten, gaan we alles weer ophellen wat ze nodig hebben. Dus nou, volgens mij een tierenslagen mannen. We gaan nog wat sap gewoon naar Arin en broodjes. Els is nou weer naar huis. Dus ja, een tierenslagen NL doet in de theatertuin. Ik zal om zaken zien zwemkleren, want die mij aan afzwemmen van B. Dus dat is nog even het doel. En nou, daarna ga ik de leger wel uit. Maar ja, tevreden gevoel. Mooi droegwaarde bij, dus kom maar op. Nog even heel zachtjes. Want dus ligt ze heel laat je lekker poeten te sliepen. Dus die lijkt lekker te koesen. Tada! Dus kijk hier. Mooi. En zal we het boeten in één binnen. Zit er dat nou? Nee, maar zit er een steen in? Waarom had er in de midden staan dan pakken? Ja, dan is er precies recht omheen. Nou, net heen. Maar nou een beetje tegen. Is er nog goed? Ja, Of was nog mijn bril? nee, goed. Goed? Ja, dan volgen. Zie je nog een foto om 5 draait? En dan kan er nog even los. Maar er zit er heel veel vast. Daarvan werd er pas, hé. Daar zit ik hier. Zie je, dan kan ik niet hier ook niet dat er waterpas is. Hè? Zie je? Ja, dat erin wordt omheen. Zet kuifje pakken. Er was de vorige keer het waterpas heen mee naar de kapper. Ja, nog is goed. Gekke pakken. Waar ben we zaken? Zwemles. En dit is de laatste keer, want Joet zwemt zaken af van van B. Dus nou, ik kon er gewoon vanuit dat er het hele door. Ja toch? Ja. Morgen kreeg ik het echt. Ja.
Dus dan let juf die ook net aanzwemmen, maar wel. Dus we gaan van B en we laten hem aanzwemmen dat het lukt is, hè? Later. Goed, zaken? Zet hem op je hand. Je goed? Toppie! Top, jongen. Wat ben je kapot? Super. Ik krijg vast nog weer cadeautjes. Oeh, dat is een leuk bezig. Wat is jij, joh? Dus dit nog wat op de tafel, zeg ik. Yes. Ben je in de pakket? Oh, wat zeg dat hartstikke. Maar ik heb dit op boeken. Nou, vooruit. Wat is shit? Maar jij kan het ook lezen. Hartstikke? Yeah, wat is dit? Let maar die eens even shit. Diploma. Nee. Nee. Nee, joepie. We gaan naar huis, jongen. Hoe dat ik op dat soort spannensding zie je. Wat een cool sponsje, hè? En dan die. Ja, dat is wel vet. Het is mijn voetbal weer. Ja, dat is een dikke pannenkooi, dat is leuk natuurlijk. Ja. Ja. Hey, zaken, wat zei ze dan? Voest dit? Elk vak yes, en blauw komt omheen. Of je het net chill op te downloaden van je tablet of telefoon. Vanaf die tablet als telefoon. Abonneer je, blauw toenke. En download de chill app van op die tablet als telefoon. Hey! Hoi! Hoi!